We staan hier vanavond bij Dok 6 in Panningen. En daar is vandaag Colijn. En wat komt Colijn hier doen? Nou, die komt onder andere vertellen over vloggen en over geld. De bekende vlogger Colin Wijnholtz, bekend onder de naam Colijn, bracht maandag 7 december een bezoek aan Panningen. Nou, ik was 11 en ik zat op het wereldberoemde spel Habbo Hotel. En daar had je dan een Habbo radio voor. En daar ben ik bij begonnen. Dat was mijn eerste radioervaring. En toen ging ik naar een lokale omroep. En toen werd ik opgepikt bij nationale radiostations. En zo is het eigenlijk gaan rollen. En op die manier. En ik moet zeggen, het heeft me ook wel geholpen met de video's maken. Het was ook heel gezellig met Colijn. En ja, wel, ik zag YouTube op. En ik zag opeens daar een filmpje staan. En het was ook wel een leuke afbeelding en daar stond het onder Colijn. En toen ging ik op YouTube naar kijken en toen vond ik wel wat leuke filmpjes. Ja, ik zit op dit moment in mijn laatste jaar van International Business and Communications in Maastricht. En ik hoop dat ik aan het einde van het volgend jaar mijn diploma heb. Nou, we wilden heel graag iets voor de jongeren organiseren. En dan ga je kijken, ja, wat houdt de jongeren bezig en wat doen ze nou? Ja, ik heb bijvoorbeeld zelf ook een zoon van 13. Ja, en die zit ook de hele dag op YouTube. Ik zeg, ja, wie kom je daar zoal tegen? Nou, dat hebben meer collega's van ons gedaan. En op een gegeven moment kwam er uit, nou, als je een vlogger uitnodigt, dat is echt iets wat ons aanspreekt. Hoe is het om jezelf elke dag te zien op YouTube? En jezelf elke dag te zien? Hoe ga je de badkamer in? Zo? Die jongen zijn vraag was, mag ik in je vlog komen? Hij denkt dat hij er nu in komt, maar ik knip hem er gewoon uit. Nee. Nou, wij kijken gewoon ieder jaar, hè, of iedere periode wat wij kunnen doen voor de jongeren. En op basis van dit succes gaan we gewoon kijken van ja, dat evalueren we. En misschien pakken we dan het volgende. Maar je ziet ook bij die vloggers, het gaat heel snel, dan is het hip en trendy en dan weer niet. Dus dan moeten we gewoon de volgende keer kijken wat dan hip is onder de jongeren. Dus ik ben geboren in Heerlen. Oh, dat toch wel? Ja, ja, maar ik, zoals ik zei, ik ben met de radio zeg maar gerold. En toen merkte ik wel van ja, weet je, ze willen niet een Limburger op een nationaal radiostation hebben. Sommige radiostations willen dat niet. Er zijn radiostations die dat echt fantastisch vinden. Maar ik kwam dus terecht bij eentje die dat niet graag wilde. En toen kwam ik bij een logopedist. En toen sprak ik ineens geen Limburgs meer. Vroeger keek ik heel veel Colijn en het is een soort idool geworden. En daarom wilde ik hem echt in het leven ontmoeten. Dat is, ja, het is gewoon leuk om te zien wat mensen allemaal doen en zo. 3, 2, 1... En dan terug, terug! Ja. Ik ken het een beetje. Misschien kan die ook in de vlog. Misschien kan die ook in de vlog. Als je maar op het daten bent. Als je maar op het daten bent. En dankjewel voor vanavond. Ja. Applaus voor Colijn. Hey, goed gedaan jongens.